Jeetje. Waarom nou elke keer toch weer? Ik heb het beste met je voort. Jezus Christus, hé. Waarom heb ik een hunter? Ja, zeker joh. Ik zit even mijn eigen te healen. Ik weet niet wat je van plan bent, maar ik ben nog even afwezig. Wordt een zootje hier, op tijd dat ze gaan opruimen. Oh, weer de lava, hè. Ze weten dat ik gestoot ben. Nou, we kunnen doorlopen met de kant. Oh god, weer die impies. Nou, dit ging jou heel goed af. Jongen.